Hoera, er is post. Het is maandag en postbode Muis begint aan zijn dagelijkse ronde. Hij stapelt zijn pakjes keurig in zijn karretje en gaat op pad. Het eerste stopt hij bij meneer Beer. Die zit namelijk te wachten op een brief van zijn tante. Dan levert hij een groot pak af bij de familie Konijn. Vandaag is er niets voor meneer Slang. Wat een opluchting, denkt Muis, die stiekem een beetje bang is voor de slang. Bij de vogels is het klimmen geblazen. Gelukkig heeft postbode Muis geen hoogtevrees. Zoals altijd zijn er nootjes voor meneer Eekhoorn. En nu is het lunchtijd. Postbode gaat gegrilde worstjes eten bij zijn vriend Draak. Mevrouw Mol is blij met haar pakketje. Dankjewel, postbode Muis. En iets zoet voor de meisjes Mier. Een eindje verderop krijgt mevrouw Schildpad mooie rolschaatsen voor onder haar huis. Nu nog even naar de familie Krokodil. Oh, wat is het daar nat! Postbode Muis deinst voor niets terug als het om werk gaat. Blub, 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 blub. Hallo, mevrouw Inktvis. Hé, tussen het koraal spelen ze verstoppertje? Zo gelukkig is postbode Muis weer op het droge. Hier is een briefje voor mevrouw Vlieg. En nog eentje voor meneer Wolf. Sssst, hij moet heel stiltjes doen bij de zusjes Vleermuis. En bij de pinguïns, daar is het hele jaar winter. Meneer Yeti heeft verrukkelijke taartjes gekregen van zijn nichtje. Eet smakelijk! En nu naar beneden. Sjoe! Tot ziens, meneer Berggeit. Dag, mevrouw. Nog maar een paar pakjes te gaan. Maar hier ruikt het niet zo lekker. En dit grote pak is een beetje eng. Zo, dat was het dan. Nog één pakje. Voor wie zou dat zijn? Voor de jarige Tommy. Gefeliciteerd, kleine muis. Toen kwam er een varkentje met een lange snuit. En het verhaaltje is uit.